Handelingen 5, vers 32. Handelingen 5, vers 32. The Bible says, and so we are witnesses of these things, and so is the Holy Ghost, whom God has given to them that obey him. En wij zijn getuigen van deze dingen en ook de Heilige Geest, die God gegeven heeft aan hen die hem gehoorzaam zijn. Obey him how? Die hem hoe gehoorzamen? The things that he has said through the scriptures. In de dingen die hij heeft gezegd door de schrift. Let's have a prayer. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we bow to thee, Heer, wij buigen ons voor u, our Maker, onze maker, Lord, that made our bodies, die ook ons lichaam heeft geschapen. and also made the heavens and the earth, the En seas and the fountains of waters. De hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen. We welcome thee, Lord, in this room, Heer, wij heten u welkom in deze kamer, because we need your presence. want we hebben uw aanwezigheid nodig. And we also need, Lord, your understanding of And- the scriptures, En ook het begrip van de schriften, your guidance, your leadership, uw leiding, your word. uw woord. And also, Lord, you as a tender father to each one of us. En ook als tedere vader voor een ieder van ons. Oh, Father, we ask you that you teach us this morning, Wilt u ons deze morgen leren? that you give us light on the sanctuary, Licht schenken op het heiligdom. and that you be speaking, Lord, and not me. En dat u het bent die spreekt en niet ik. Lord, we and I am sinful men, Want ik ben een zondige man. and I'm depending on thee, Lord, to trace the scriptures. En ik ben ook afhankelijk van u dat u de schrift uitlegt. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. All right, so we'll continue our sanctuary presentations. Vandaag gaan we verder met ons onderwerp over het heiligdom. Okay. Of course, last Sabbath we had a presentation, and those who would like to go back, then the video is there on YouTube. With Brother Stephen can tell where the YouTube channel is. Okay, where can that be found? Diegenen die er vorige week niet waren, kunnen de presentatie vinden op YouTube en het nog een keer bekijken. All right. I also want to claim a promise from the Spirit of Prophecy Ik wil ook een belofte lezen uit de geest der profetie. that only those who have fortified their minds Dat alleen diegenen die hun geest hebben versterkt, through obedience and knowledge of the truth will go through the last great crisis. door de kennis en ook de knowledge en Obedience. gehoorzaamheid aan het woord, dat die de laatste crisis zullen doorkomen. Right? The sanctuary is the foundation of our faith. En het heiligdom is de basis van ons geloof. Okay, so we had an introduction, and now we go on the instructions how the first furniture was made. En nu gaan we kijken naar hoe die stukken werden gemaakt. When the Hebrews were coming to the sanctuary, the first thing that they would see is the gate. Als ze naar het heiligdom kwamen, dan zagen ze de poort. Right? Is the gate. All right, so the gate itself has a meaning. De poort zelf heeft ook een betekenis. Okay, it says, Exodus 27:16, and for the gate of the court shall be a hanging of 20 cubits of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen, wrought with a needlework, and their pillars shall be 4, and their sockets 4. Exodus 27, vers 16.
Verder moet er voor de poort van de voorhof een gordijn van 20 el komen, van blauwpurperen, roodpurperen en scharlakenrode wol en dubbeldraads fijn linnen, borduurwerk en bovendien 4 bijbehorende pilaren en hun 4 voetstukken. So, on the sanctuary, on each section, on each furniture, Iedere deel van het heiligdom, meubels, we are not only to learn the colors and the materials, moeten we niet alleen de kleuren en de materialen leren, also the measurements. maar ook de afmetingen. The hanging was how many cubits? Het was hoeveel kubits? 20 cubits. Het waren 20 ellen. Then you go back to your room. Als je in je kamer kijkt, Then you ask the Lord why 20 cubits for the hanging of. waarom 20 el? And then you search the scriptures for the answer. En als je dan de schrift bestudeert, Every single thing has a meaning. dan zie je dat alles een betekenis had. All right. Why 4 pillars here? En wat van pilaren heb je hier? Right. So we should not take things for granted that 4 pillars were there because that's Er that's zijn what the Lord 4 says. pilaren. The Lord does things with a purpose. De Heer doet dingen met een doel. All right. So we see first of all a gate. Je ziet een poort. What does the gate symbolize? Wat is het symbool van de poort? Verily I say unto you, he that enter not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. Read it everything. Okay. John 10, 1 and 2. Johannes 10, vers 1 en 2. Voorwaar, ik zeg u, wie de schaapskooi niet door de deur binnengaat, maar van elders naar binnen klimt, die is een dief en een rover. Okay. Then said Jesus unto them again, Verily, verily I say unto you, I am the door of the sheep. En Jezus die zegt in, dit is vers 7. Ja, Jezus dan zei opnieuw tegen hen, voorwaar, ik zeg u, ik ben de deur voor de schapen. So when you go to evangelize, what is the first thing that people must see in you? Dus als je gaat evangeliseren, wat is het eerste wat de mensen moeten zien in jou? Is that you have the right doctrines, right? Dat je de ware leerstellingen hebt. No. How you live. Doctrines will not convert anybody. Leerstellingen bekeren niemand. It will not win any heart. Het wint geen hart. They need to see Jesus in you. Ze moeten Jezus in En- jou zien. Amen. The love of Jesus. Love is the only thing that can win hearts. Liefde is hetgene wat harten wint. And in the plan of salvation, and with this issue of forgiveness of sins and repentance and confession, the first thing that the sinner will do is look at the gate. In het verlossingsplan, als iemand zijn zonde ging belijden of bekering zocht, dan kwam hij bij de poort. So he will see Jesus at the gate. En daar zou hij eerst Jezus aanschouwen. I am the door. Want ik ben de deur. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. En vers 9 staat, ik ben de deur. Als iemand door mij naar binnen gaat, zal hij behouden worden. En hij zal ingaan en uitgaan en weide vinden. Why does he say, by me, any man shall be saved? Waarom zegt hij, door mij zult u behouden worden? In other words, once you want to enter into the sanctuary experience, Dus als je binnengaat in de ervaring van het heiligdom, you are saved by him or on his terms. word je door hem gered en op zijn voorwaarden. So Amen. let's forget completely, I don't look at it that way. Dus bijvoorbeeld, ja, maar zo kijk ik er niet naar. Laten we dat vergeten. Because it's not on your terms. Want It's, het is niet op jouw it's voorwaarden not how you look at it. hoe jij er naar kijkt. It's not how I look at it. Hoe ik er naar Because kijk. I'm not saved by me. Want ik word niet door mezelf You gered. are saved by him or on his terms. Je wordt door hem gered en op zijn voorwaarden. Amen. Now, if I try to go in
with I look at it this way or that way, En als ik binnenga met een houding van ik doe het op mijn eigen then manier, I'm a thief. dan ben ik een dief. Why? Waarom? Because it says here, I am the door of the sheepfold, but he that climbeth up some other way, not through the gate, some other way, Iemand die via een andere weg gaat, niet via de deur, a way where he can carry self with him. een weg waarin hij zijn eigen ik meeneemt, The same is a thief and a robber. is een dief en een rover. You cannot carry yourself in the sanctuary. Je kunt niet met je eigen ik Because het heiligdom once you ingaan. cross the gate, you meet the altar of sacrifice. Want zodra je door die deur bent gegaan, kom je het brandofferaltaar And that's a very tegen. hard step. En dat is een hele lastige stap. All right? All right. So you are not safe on your terms. Dus we worden niet gered op onze eigen So voorwaarden. if today you want to enter a sanctuary, you have to say, what does say the Lord? Dus je moet gaan op een zo zegt de Heere. Wat zegt Hij? You know I have a different opinion. Ja, maar ik heb een andere mening hierover. You won't say that anymore. Nee, dat ga je niet meer You will zeggen. say, let's search the Bible. Je zult zeggen, laten we de schrift What is the onderzoeken. will of God? Wat is de wil van Hem? What does the Lord want me to do? Wat wil de Heer dat ik doe? What is the mindset of God so I can imitate? Wat is de mindset, de gedachtegoed van God, dat ik dat kan imiteren, dat ik dat kan nadoen? If you Van take a volgens. Bible text or a spirit of prophecy quotation, the Lord says it's wrong, but I don't look at it that way. Als de Heer zegt in zijn woord, ja, maar dat is verkeerd. En je zegt, ja, maar zo zie ik het niet. And on top of that, the Lord understands. En dan zeg je er nog bij, ja, dat begrijpt de Heer allemaal. Then the Lord understands that you will get lost. Dan begrijpt hij dat je verloren zult gaan als Nou, je zo doorgaat. Is this too radical? Ja, dit is te radicaal, Is hoor. this too extreme? Dat is wel heel extreem, broeder, wat u It is zegt. the truth. Maar het is de waarheid. And the Lord understands that if you are not saved on His terms, En de Heer begrijpt dat wanneer we niet gered worden volgens zijn voorwaarden, but you are trying to carry on your terms, maar je op eigen voorwaarden wilt gaan, you will find yourself outside the city of God after 1,000 years, ready for the lake of fire. dan vind je jezelf buiten de stad na de 1000 jaar. In de poel des vuurs, maar niet bij de Heer. Since when Christianity was to do our own will? Want sinds wanneer ging het christendom daarom dat wij onze eigen wil uitvoeren? That is a modern Christianity. Dat is een modern christendom, maar Zo- niet waar het over ging. So a symbol for the gate is the Lord Jesus, Dus het symbool voor de poort is Jezus zelf. right? Hij Okay. is de deur. Now, what else does the door represent? Wat stelt die deur nog meer voor? Deuteronomy 16:18. Deuteronomium 16, vers 18. Judges and officers shalt thou make thee in all thy gates. What is related to the gate? U moet binnen al uw poorten die de Heere uw God u geeft, rechters en beambten over uw stammen aanstellen. Zij moeten met een rechtvaardig oordeel recht spreken over het volk. Judges and officers are by thy gates. Dus ook rechters en beambten waren in de poort. So the gate is also a symbol for authority and power. Het is ook een symbool van autoriteit en macht. Okay? Now here we have the issue with Ruth and Boaz. Hier heb je bijvoorbeeld het verhaal van Rut en Boas. Now this lovely matter. Dit is eigenlijk een liefdesverhaal. Now do you Rut en Boas. want to steal a partner? Then you need to read that story. Als je nog op zoek bent naar een partner, dan moet je dit verhaal beslist lezen. And you need to understand that story in the light of the sanctuary. En dit verhaal begrijpen in het licht van het heiligdom. That things have a proper order. Dingen hebben een orde. You know, one day I heard that story, Op een dag hoorde ik een verhaal. and you know how
we can break God's commandments so easily by our speech. We kunnen soms Gods geboden zo makkelijk breken door hetgeen wat wij zeggen. 5 years living together, unmarried. 5 jaar leven we samen zonder getrouwd te zijn. And yet the lady was saying that that's how the Lord led her marriage. En die vrouw die zei, ja, God heeft dat zo geleid. And later, my husband decided to marry me. En later heeft mijn man besloten om mij te trouwen. And he joined the church. En hij is ook naar de kerk gekomen, vertelde ze. Now, with all love and respect, that person broke the third commandment. Met alle liefde en respect, maar ze heeft het derde gebod Thou verbroken. shalt not take the name of the Lord thy God in vain. Je mag niet de naam van God ijdel gebruiken. Now, that story doesn't fit the order for marriage in the sanctuary. Want dat verhaal weerspreekt de orde die er in het heiligdom is. Now, Ruth 4, 1 and 2. The Bible Let says, up. then went Boaz to where? To the gate. So this is a marriage matter, right? And it was settled at the gate. Hier zie je in Rut 4 vers 1 en 2, zie je dat Boas naar de poort gaat en daar gaat zitten en dat deze zaak besproken wordt. And he set him down there, and behold, the kinsman of whom Boaz spoke came by. Unto him he said, hold such a one, turn aside, sit down here. Now here's talking about the gate. And he turned aside and sat down. And he took 10 men of the elders of the city and set you down here. Ja, en dus Boas die was naar de poort en ging daar zitten en zie de losser over wie Boas gesproken had, kwam voorbij. Toen zei hij, kom eens hier en ga hier zitten, u daar, hoe u ook heet. En hij kwam daarheen en ging zitten. En vers 2 zegt, en hij haalde 10 mannen uit de oudsten van de stad en zei, gaat u hier zitten. En zij gingen zitten. Okay, now why were the elders there? Waarom waren die oudsten daar? Isn't that the decision of Boaz and Ruth only? Is het niet gewoon de beslissing van alleen Rut en Boas? Or there's still, the elders are giving witness Die oudsten die getuigen that Boaz is a man of God dat Boas een man van God is and that Ruth has been converted en dat Rut bekeerd is. and has given fruit of conversion, En dat ze de vrucht van bekering heeft laten zien. and that the marriage can actually take place because it's after the order of God. En dat het huwelijk kan plaatsvinden omdat het naar de orde van God is. For example, all right, all that matter took place at the gate. Deze dingen werden allemaal gesetteld in de poort. Okay, so we have that story, same here. Now, gate also represents position and authority. We hebben gezegd dat de poort ook een symbool is van macht en autoriteit. Yeah, decision making. Er werden beslissingen Deuteronomy genomen. 6, 1 and 9. Now these are the commandments, the statutes, and the judgments which the Lord thy God commanded to teach you, that you might do them in the land where you go to possess it. And thou shalt write them upon the posts of thy house and on thy gates. Ja, hier in Deuteronomium 6 vers 1 staat: dit zijn de geboden, de verordeningen en de bepalingen die de Heere, uw God, geboden heeft u te leren, om ze te doen in het land waar u naartoe trekt, om het in bezit te nemen. En vers 9 zegt, u moet ze op de deurposten van uw huis en op uw poorten schrijven. Okay, so far gate is a symbol for the Lord, Dus de poort is een symbool voor God, power and authority, macht en autoriteit and the commandments. en de geboden. Okay, so when the sinner, Dus als de zondaar, literally in ancient times, letterlijk hè, vroeger, or spiritually,
of geestelijk nu, to enter the experience of the sanctuary, de ervaring van het heiligdom binnengaat, what are the points that will be involved in that experience? wat zijn dan de punten die een deel hebben in die ervaring? The Lord's character will be involved. Het karakter van God, The position and authority of the, well, let me be careful with this, of course. It is according to the Bible dit is volgens de Bijbel, and according to the light of the Bible. en in het licht van de Bijbel, in harmonie met het licht van de The Bijbel, church is involved. de to some degree. gemeente is betrokken. Yeah, the church is not to take authority, not the elders, not the pastors. Niet dat ze autoriteit hebben in die zin. They are not to take authority that the Lord has not given them. Ze mogen niet die autoriteit aannemen die God hen niet gegeven Yeah, heeft. because that's In het the- rechtmatige vlak. That is the other side, Dat is de andere kant. right? But we are not supposed to do any work or take any authority upon us that the Lord has not given us, We mogen geen autoriteit op ons nemen die de Heer ons niet gegeven heeft. right? Many times, people call their pastors Vaak bellen mensen hun predikant over certain decisions. over bepaalde vraagstukken. The decision Beslissingen die the ze te nemen decision hebben. is not a church decision. Het is geen kerkbeslissing, It is a personal decision. een persoonlijke So beslissing. they call the pastor. En dan bellen ze de predikant. And the pastor says, do this, do that. En de predikant zegt, doe dit, doe dat. And they nicely do it. En ze doen het. That's not right. Dat klopt niet. The member can ask advice. Een kerklid mag advies vragen van de But the predikant. pastor is not to tell them what to do. Maar de predikant moet hem niet zeggen wat te doen. Because it's a personal decision. Als het gaat om persoonlijke beslissingen. And the member, whether unsure or not or whatever, is to make that decision. Not somebody else for him. En een kerklid moet zelf zijn beslissing nemen. So that's the role of the church in the experience of the sanctuary. Dat is de rol in het heiligdom. Now, what another word is used instead of gate in the sanctuary? Wat is een ander woord voor poort in het heiligdom? Genesis 28, 11 and 12 and 17. In Genesis 28, vers 11, 12 en 17. And he lighted upon a certain place and tarried there all night, because the sun was set, and he took of the stones of that place and put them for his pillows, and lay down in that place to sleep. And he dreamed, and behold, a ladder set up upon the earth, and the top of it reached to heaven. And behold, the angels of God ascending and descending on it. And he was afraid, and said, How dreadful is this place! This is none other but the house of God, and this is the gate of heaven. Ja, Genesis 28, vers 11. Hij bereikte de plaats waar hij overnachtte, want de zon was ondergegaan. Hij nam een van de stenen van die plaats, maakte daar zijn hoofdkussen van en legde zich op die plaats te slapen. Toen droomde hij. En zie, op de aarde stond een ladder, waarvan de top de hemel raakte. En zie, de engelen van God klommen daar langs, omhoog en omlaag. En vers 17 zegt hij, daarom was hij bevreesd en hij zei, hoe ontzagwekkend is deze plaats. Dit is niet anders dan het huis van God en de poort van de hemel. Now, who is this ladder symbolizing? Dus wie is deze ladder hier? It says, and he saith unto him, Verily, verily, I say unto you, hereafter ye shall see heaven open, and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man. In Johannes 1, vers 51 zie je het antwoord. Jezus antwoordde en zei tegen hem, omdat ik tegen u gezegd heb, ik zag u... No, wait, I'm having... John 1:51. No. In English. Oh ja, vers 52 is het in Nederlands, daarom. En hij zei tegen hem, voorwaar, ik zeg u allen, van nu af zult u de hemel geopend zien en de engelen van God opklimmen en neerdalen op de Zoon des Mensen. Now, notice very carefully, in Jacob's dream,
In de droom van Jacob angels were ascending and descending upon the ladder. gingen die engelen omhoog en omlaag op die trap, op die ladder. And Jesus now saith, that ladder am I. En Jezus die zegt hier, die ladder ben ik. So another word for gate is ladder. Dus een ander woord voor poort is ladder. So in other words, the sanctuary is also the ladder between heaven and earth. Het heiligdom is in die zin ook de ladder tussen hemel en aarde. And that mystery, En that dat man, geheimenis, that Sorry, hij wil nog. Echt stom. yeah, and that in that mystery, Paul talks about it, that man can reach the divine nature. en dat geheimenis waar je over spreekt is dat mensen Can Can- reach the divine nature. de goddelijke natuur And that heaven and kunnen earth krijgen. can En- be one. en dat hemel en aarde één kunnen worden. So that you have righteousness by faith. Dat is gerechtigheid door het geloof. Now, what the Bible says the door wants to offer us. The door is Jesus, right? Dus- What does he offer? De deur is Jezus, dat weten we nu. Wat heeft hij te bieden? At that time, Jesus answered and said, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Ja, Jezus antwoordde en zeide, kom tot mij, allen die vermoeid en belast zijt, en ik zal u rust geven. Matthäus 11, vers 25 en When you go 28. for evangelism, Als u gaat evangeliseren, and what state the people are? in wat van staat, in wat van toestand zijn de They're mensen? anxious and worried. Ze zijn bezorgd, They are laden, heavy laden, ze zijn belast with the cares of this world. met de lasten van deze wereld. And he will give them rest. En Jezus wil ze rust geven. How not to worry and take the worry out of the mind. Hoe je je geen zorgen moet That is a maken. science right there, and that is hard, Dat is een wetenschap en dat is niet makkelijk. right? Sometimes if you go worry too much, you get gastritis. Als je te veel zorgen maakt, krijg je maagontsteking. All right, so the gate, which is the Lord, he wants to give us rest. Now, rest from what? Hij wil ons dus rust geven, maar rust van wat? There is no soundness in my flesh because of thine anger, neither is there any rest in my bones because of my sin. In Psalm 38, vers 3, laat me kijken, het is vers 4 in het Nederlands. Er is niets gezonds aan mijn lichaam door uw gramschap. Er is geen vrede in mijn beenderen vanwege mijn zonde. So, when the sinner watches the gate for the first time, Dus als de zondaar de poort ziet van het heiligdom voor het eerst, it is also an invitation to repent. is het ook een uitnodiging om je te bekeren. Did he have long years without forgiving someone? Did he have long years without forgiving someone? Hoe? Jezus. No, anybody. Heb je een lang leven zonder je te bekeren? The Lord promises he will give you the power to forgive and to forget. Ja, je moet kunnen vergeven en ook uiteindelijk vergeten. Die kracht komt alleen van God. An unforgiving spirit Een onvergevende geest is also a wounded spirit. is ook een gewonde geest. And the Lord promises he will heal all the wounds. En de Heer belooft ons dat Hij alle wonden zal genezen. And that is applicable for all type of cases. En dat is voor alle mogelijke soorten van dingen is dat toepasbaar. What about cases where ladies have been terribly abused? Er zijn gevallen waar vrouwen enorm misbruikt zijn. Not only that it is hard for them to forgive, but also the emotional wounds within them. Niet alleen is het moeilijk voor hun om diegene te vergeven die hun dat aangedaan heeft, maar ook de emotionele wonden die ze in het proces heeft opgelopen zijn enorm. The Lord, in the experience of the sanctuary, promises he will enable that person with power to do that. Maar in de heiligdomservaring laat het zien dat God die kracht zal geven om dat te doen. All right. Om die persoon in staat te stellen. So sin, the word sin has many implications. Het woord zonde heeft veel verschillende
implicaties. Not only actions, Niet alleen acties, thoughts, gedachten, or words. woorden. But words are not only sin. Maar woorden zijn niet alleen zonde. Also your personal positions. Ook onze eigen posities. Are you partial with your Meningen. family? Huh? Are you partial with your family? Daar ben je partijdig met je familie. Are you partial with your friends? Trek je je vrienden of familieleden voor. Because sometimes there is partiality going on in families and also friends. In families en ook vriendenkringen heb je dat mensen met twee maten meten. Ze zijn eigenlijk vriendjespolitiek, ja. Sister White says partiality is a sin. En Sister White noemt dat ook een zonde. You didn't say a En bad James word. too, by the way. You didn't say a bad word with it. Jacobus ook. Maar je hebt nog geen slecht woord You were gezegd. polite. Je was heel beleefd. You did no wrong action, Geen verkeerde actie. but you were partial. Maar je was partijdig. Is ook So- verkeerd. There was sin right there. Dat is ook zonde. So justice need to come out from us. Dus recht moet er uit ons komen. Not a sharp justice, but a lovely justice. Niet scherp, maar wel to the point en A rechtvaardig. justice that cannot be persuaded. Een rechtvaardigheid die niet overtuigd kan So- worden. So here we have, this is the gate. Dus hier heb je de poort. Now, what colors do we have in the gate? Wat voor kleuren hebben we? Do you remember? Weet u nog? Blauw, purperen, purper en Purple, scharlaken. scarlet, what else? Wit. White also. It didn't say white. Yes, it says linen. Yeah, but the text didn't say white. It says linen, but Yeah, linen. Okay, so we have scarlet, blue, purple, and fine linen. en je hebt fijn linnen. Sister White says that there were threads of gold Sister White schrijft dat er draden van goud in the gate. in de poort That when the verweven sun was waren. rising Dat wanneer de zon opkwam and was the beams were hitting on the color gates, en op die kleurige gordijnen schenen, then it appeared as the colors of the rainbow. dan leek het net op de kleuren van de regenboog. Now, okay, so this gate symbolizes Jesus, De poort stelt Jezus voor, his power and authority. zijn macht en autoriteit. To some degree, also the church is involved in that. Daar is ook de kerk inclusief, ook de macht en autoriteit die zij gekregen hebben Also voor een that you are gedeelte. saved on his terms. En dat we gered worden op zijn voorwaarden. And an invitation to repent, En er is een uitnodiging tot bekering. right? And this color, you also will see the law of God, which is a mirror. En in deze kleuren zie je ook de wet van God, die een spiegel Which is. the gate will show you your sin. Want de poort laat jou ook jouw zonde zien. In nowadays society, they will say, let us not talk about it. In onze tijd zou ze zeggen, nee, maar daar moeten we het niet over hebben. But then how will you repent? Maar hoe ga je bekeren zonder dat je je bewust bent If you don't want to dat talk je about it verkeerd with the zit? Lord. Als je met de Heer daar niet eens over wil praten. If you wrong someone, you have to talk about it. Als je iemand iets aangedaan hebt, moet je erover praten. So how will you repent if you know, nowadays they want only to discuss the nice things. Nu willen we alleen de fijne dingen, plezierige dingen discussiëren, maar niet de pijnlijke dingen. So how weak have we become, Hoe zwak zijn we dan geworden? right? We have to discuss the things that have to be discussed. We moeten soms dingen bepraten die bepraat moeten worden. All right, so the sinner watches first any furniture, the sanctuary, he watches the gate. Dus voordat hij wat van meubilair ook ziet, ziet hij de poort. What does the blue color represent? Wat stelt die blauwe kleur voor? And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, and bid them that they make them fingers,
in the borders of their garments throughout their generations, and that they put upon the fringes, upon the fringe of the borders a ribbon of blue. Ja, dus in Numeri 15, vers 37, de Heere sprak tot Mozes, spreek tot de Israëlieten en zeg tegen hen dat zij voor zichzelf al hun generaties door kwastjes moeten maken aan de hoeken van hun kleren. Aan de kwastjes aan de hoek moeten zij een blauw-purperen draad bevestigen. And it shall be unto you for a fringe, that ye may look upon it and remember all the commandments of the Lord and do them. Die zal voor u aan de kwastjes zitten, opdat u, wanneer u hem ziet, aan al de geboden van de Heere denkt en die doet, zodat u niet uw eigen hart en uw eigen ogen zult onderzoeken, waar u als in hoererij achteraan gaat. So what is the blue color meaning? Dus wat is hier de betekenis van die blauwe The commandments. draad? Het zijn de geboden van God, Okay. waar ze aan moeten denken. So why is the sky blue? Waarom is de lucht blauw? Because anywhere you go to or travel around the world, you will remember the commandments of the Lord thy God. Want waar je ook gaat, zul je denken aan de geboden van God. Now why do you need to remember? Next verse. That ye may remember, it says, and that ye seek not after your own heart and your own eyes. Want je moet niet uw eigen hart en uw eigen ogen volgen, staat Your own hier. heart and your own eyes is your own opinion. Dat is je eigen mening. Je eigen wijsheid. After ye used to go away? Waar u als in hoererij, staat er, achteraan gaat. You know, with God combinations don't work. Bij God werken combinaties niet. On earthly things, on practical things, combinations are good and fine. Praktisch gezien kun je dingen combineren en in het praktische leven kan dat nog wel. But Maar on spiritual things, you cannot do combinations. Maar in geestelijke dingen zijn deze combinaties niet mogelijk. If you try to make combinations, Als je dat probeert, you will find yourself displeasing the Lord. dan zul je vaststellen dat je God onteert. Now, for what purpose the sky is blue? That you may remember and do all my commandments and be holy unto your God. En er staat opdat u aan al mijn geboden denkt en die doet en heilig bent voor uw God. All right. So anybody Dus wie dan ook that says, yes, the commandments are good, die zegt ja, de geboden zijn goed, but still is not speaking the truth, maar is dat niet de waarheid? still having wrong motives, Ze hebben verkeerde motieven and still manipulating others politically, en ze manipuleren anderen, politiek, lying in one way or another, liegen op de een of andere manier. and yet in the church 25 years. En toch zijn ze 25 jaar in de gemeente. Hoe kan dat? They have not reached the gate yet. Dan laat het zien dat ze de poort van het heiligdom nog niet eens hebben bereikt. They are still outside the outer court. Ze zijn nog steeds daarbuiten. Now you tell them that, they will be so offended. Who are you? En als je ze dat vertelt, dan zeggen ze, wie ben jij om dat te bepalen? This is not about superiority. Dit gaat niet over We are all superioriteit. equal. We zijn allemaal gelijk. Yes, we are all equal. Ja, we zijn allemaal gelijk. But the experience is not the same. Maar de ervaring is niet hetzelfde. We are not to feel superior than others. Wij moeten ons niet beter voelen dan anderen. But not everybody is on the same place. Maar toch is niet iedereen op dezelfde plaats. So what counts on your spiritual progress? Wat is belangrijk voor je geestelijke vooruitgang? Is how much you have practiced of truth in your character and what is your mature understanding of it. Hoeveel waarheid praktiseer je in je leven en hoeveel heb je er daadwerkelijk van begrepen en toegepast? For example, Bijvoorbeeld, what does the first commandment say? wat zegt het eerste gebod? Thou shalt not have other gods before me.
gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Don't think about money. Don't think about cars. Don't Denk think niet any aan of these things geld that are too obvious. En auto's en dingen die voor de hand They liggen. are too obvious. Don't think that. Dat is te voor de hand liggend. If you're struggling with that, Als je daarmee struggelt, then I think it's clear for you. dan denk ik dat het wel duidelijk is dat het verkeerd is. But Maar Sister White says that there is also an idol called own opinion. zuster White heeft het ook over een afgod die eigen mening wordt genoemd. And you put that above the scriptures, Als je dat boven de schrift zet and you say, yes, but I look at it this en way, je zegt ja, maar ik zie het zo, you're breaking the first commandment. dan breek je het eerste gebod. Wow. I, Eigen mening. Ja, I read- eigen mening. I think I read, I don't remember exactly, but there was also a type of idol that I read in the spirit of prophecy that I never heard of. Er was ook een afgod, ik weet nou niet meer precies waar het stond, maar ook in de geestelijke profetie. It didn't have to do with money or material things. Het had niet met materiële dingen te doen of zo, It had to be with character issues. maar het had met karakter dingen te doen. So you can worship your own self. Je kunt jezelf aanbidden. So let us be careful with that. Dus laten we voorzichtig zijn. Okay? Many times, yeah, I do it this way. Ja, ik Ja. doe het zo. Yeah, the time is running out. Ik. There is war around us, and it's still my way. De tijd gaat verder, oorlogen komen en het is nog steeds op mijn manier moet het gaan. Till when? Tot wanneer? What does the Lord have to do to wake us up? Wat moet de Heer toelaten dat we wakker gaan worden? What does purple represent? Wat is dat purper? Judges 8:26, and the weight of the golden earrings that he requested was 1,700 shekels of gold, beside ornaments and collars. Purple raiment that was on the kings of Midian, and beside the chains that were about their camel's neck. Ja, Richteren 8 vers 26. Het gewicht van de gouden ringen waar hij om gevraagd had, was 1700 sikkel goud, naast de maantjes, oorhangers en purperen kleding die de koningen van Midian gedragen hadden en naast de kettingen om de halzen van hun kamelen. So what does purple symbolize? Dus waar is purper een symbool van? Purple was for kings. Ja, van koningschap. So it represents royalty and kinship. Ja, dus koningen droegen dat. All right, now next. Was purple color, now remember, all these colors are also a prophecy. Al die kleuren zijn ook een profetie. So we have now so far blue and purple. We hebben nou blauw en we hebben nu paars. Was the Purper. purple color fulfilled in the life of Jesus? Was die purperen kleur, ging die in vervulling in het leven van Jezus? And they clothed him with purple. Ja, we zien het in Marcus 15. Now, what does purple represent in Judges? Jezus werd namelijk gekleed in purper. Kinship and royalty, right? Het vertegenwoordigde koningschap. And they clothed him with purple and planted a crown of thorns and put it about his head and began to salute him, mocking him. Hail, King of the Jews. En ze deden hem een purperen mantel om, staat er in Marcus 15 vers 17. En nadat zij een doornenkroon gevlochten hadden, zetten zij hem die op en begonnen hem te begroeten. Gegroet, koning der Joden. Now you will think in human eyes. Now did you see how the human mind is, how vain it is? En nou moet je eens opletten hoe ijdel mensen denken. In human understanding, Jesus was losing the battle there. In menselijke ogen verloor hij hier de strijd. But little did the soldiers know that they were fulfilling a prophecy. And Maar- they spoke the same right words. Maar de soldaten waren zich niet bewust dat zij hiermee profetie vervulden zonder het te weten. En dat ze ook nog woorden spraken die super waar waren. So we have to acknowledge in the flesh we are pathetic. Wij zijn echt.
Wij zijn echt vreselijk. We need the wisdom of the Lord. That's why the Bible says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Daarom staat er, de vreze des Heren is het beginsel der wijsheid. Because now these strong soldiers are mocking a man that was suffering. Want hier, die soldaten, die waren eigenlijk iemand aan het bespotten, een man, die leed. But they were doing exactly what the Lord wanted them to do. Maar tegelijkertijd deden ze precies wat de Heer wilde, wat was er geprofeteerd. And when they had mocked him, they took off the purple from him and put his own clothes on him and led him to crucify him. En vers 20 staat, en toen zij hem bespot hadden, trokken zij hem de purperen mantel uit en trokken hem zijn eigen kleren aan en leidden hem naar buiten om hem te kruisigen. So that mockery was a fulfillment of Bible prophecy. Deze bespotting was een vervulling van de profetieën. Because the gate, which represents the Lord, Want de deur die de Heer voorstelt, had purple in it. had purper erin. Same right here. Zie je dat? Hetzelfde hier. Okay, say now next. What does this scarlet color represent? Wat is dan het symbool van scharlakenrood? And come now and let us reason together. Saith the Lord, though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. In Jesaja 1 vers 18 lezen we, kom nu, laten wij samen een rechtszaak voeren, zegt de Heer. Al waren uw zonden als scharlaken, ze zullen wit worden als sneeuw. Al waren ze rood als karmozijn, ze zullen worden als witte wol. So scarlet represents sin. Dus scharlaken is een symbool van de zonde. Not that he sinned, but because he made himself sin for us. Niet dat Jezus gezondigd heeft, maar hij werd zonde voor He ons. bore our sins, right? Hij nam de zonde van ons op zich. Okay. Amen. What the scarlet color fulfilled in the life of Jesus? Was deze scharlaken kleur vervuld in het leven van Jezus. Then the soldiers of the governor took Jesus in the common hall and gathered unto him the whole band of soldiers. And they stopped him and put on him a scarlet robe. Ja. In Matthäus 27 vers 27, toen namen de soldaten van de stadhouder Jezus met zich mee in het gerechtsgebouw en verzamelden heel de legerafdeling om hem heen. En toen zij hem ontkleed hadden, deden zij hem een scharlakenrode mantel om. Now, Sister White says that the Jews knew all these meanings. Ellen White schrijft dat de Joden al deze betekenissen kenden. Because I had that question before, because they didn't have the New Testament, right? In Want ze- ancient times. Daarvoor hadden ze het Nieuwe Testament niet, dus het is iets wat ik me ook langere tijd heb afgevraagd, So, in I was hoeverre thinking, ze zich dat bewust waren. Lord, did they comprehend it well, or didn't they know all these meanings, or what was the problem? Heer, begrepen zij die dingen niet? Wat was het probleem? No, Nee, she says they knew all the meanings ze zegt of the ze sanctuary. kenden al deze betekenissen van het heiligdom. So why were they so blind? Hoe komt het nou dat ze zo blind waren? Because they were doing their own will in the gospel. Want ze deden hun eigen wil in het evangelie. Their own things they wanted to do. Ze wilden hun eigen dingen voortzetten. Their own doctrines. Their Hun own eigen beliefs. leer, hun Their own. eigen dingen. All right. When you have your own thing, Als je je eigen dingen hebt, you are blinded. dan ben je verblind. And you don't know you are blinded En je bent je niet eens bewust dat je blind bent. until the Holy Ghost lets you know that you need to fall down and be broken on the rock. Totdat de Heilige Geest je bewust maakt dat je moet vallen op de rots en gebroken The moet same worden. experience of Paul. Dezelfde ervaring die Paulus meemaakte. He was blind. Hij was blind. And he could see when he realized that everything he had done was wrong.
En hij kon zien en hij realiseerde zich dat alles wat hij voor die tijd gedaan had, dat het verkeerd was And that he was geweest. doing actually the work of Satan. En dat hij het werk van Satan aan het doen was. Did he see it before? Zag hij dat voor die tijd niet? No, he Nee. didn't. No, even though for us it's too obvious, but he didn't see it. Zelfs al zouden wij zeggen van ja, maar dat ziet toch iedereen? Hij zag het niet. All right. Now, what does the fine linen represent? Wat stelt het fijne linnen voor? What is the color of the fine linen? Wat is de kleur van het fijne linnen? And the armies which were in heaven followed him upon white horses, clothed in fine linen, white and clean. Ja, Openbaring 19, vers 14. So my white was not so bad after all. That's true, but you have to prove it. Mijn wit was nog niet zo slecht, maar hier Openbaring 19 vers 14 staat: en de legers in de hemel volgden hem op witte paarden, gekleed in fijn linnen, wit en smetteloos. Okay, so fine linen is what color? Dus fijn White. linnen is wit. White. All right. What does the fine linen represent? En wat stelt dat fijne linnen voor? And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints. Het gaat hier over de bruiloft van het lam. En het is haar gegeven zich met smetteloos en blinkend fijn linnen te kleden. Want dit fijne linnen zijn de gerechtigheden van de heiligen. Staat er in Openbaring 19 vers 8. That is not their own righteousness, by the way. Dit is niet hun eigen gerechtigheid, It is the Lord's righteousness on them. maar het is Christus gerechtigheid op hun. Now, practical question on the gospel, also of the sanctuary experience. Praktische vraag over het evangelie en het heiligdom. How did you get that on you? Hoe krijg je deze How gerechtigheid? do I get that on me? Hoe krijg ik dat? Well, simple. The gospel is simple, right? You don't Het evangelie is simpel, nietwaar? need complicated answers, Je hebt geen gecompliceerde antwoorden nodig. and you don't need to read thick books. En je hebt ook geen dikke boeken nodig You daarvoor. don't need that. You need a simple thing. Iets simpels. It's simple, but it's hard. Let's see. Let op. Where the fine linen comes from. Waar komt dat fijne linnen vandaan? Let's see. Dat is van de vlasplant. It's a type of cloth made from flax fibers. Het is namelijk gemaakt van vlasvezels. Okay, flax was raised and processed in Egypt from earliest times. En vlas werd al, dat lieten ze al groeien in Egypte van in hele vroege tijden. Maturation requires 110 days, that's a long time. Het heeft 110 dagen nodig om op te groeien. After which the plants are pulled and the stalks are separated from the seed pods. Ja, en dan worden de planten eruit getrokken en dan wordt het zaad, dat is lijnzaad, dat kennen jullie misschien wel, wordt dan eruit gewonnen. Okay, then it says the stalks are then moistened. En die schoven die worden dan vochtig gemaakt. So it requires quite a process. Het is een behoorlijk proces. It is exposed to the sun for a short period. Het wordt korte tijd aan de zon blootgesteld. And so submerged in water for about 1 week and a half. Dan wordt het 1,5 week in water, dus ondergedompeld in water. And then this softens the fibers for crushing. En dat maakt die vezels, zal ik maar zeggen, iets zachter om het te kunnen verkruimelen verder. Het is om het te verpletteren. There was quite a process, but they also had to be crushed. Ze moesten verpletterd worden. Die Prior to dingen. separation, voordat je die scheiding krijgt. after separation, they are carded and drawn into thread for weaving. En daarna, dan konden er draden van gemaakt worden om het te gaan weven. Okay, so they were crushed this way. En dit is hoe ze het deden. All right. Okay. Kijk, zie je die hamer daar? Ja. Ja. Okay. Now,
we are talking about how you get the Lord's righteousness on you. We hebben het over hoe krijg je Christus gerechtigheid. Right? Because when you read in the book of Revelation about white garments, Want als je leest over die witte klederen in Openbaring, then they got the fijn linnen, righteousness of the Lord on them, right? ze hebben dan de gerechtigheid van So Christus. they had to do something for that. Daar was iets voor nodig. Now, this word, talking about the linen, you Dit know how woord, it is dat made, linnen, je weet nu hoe dat gemaakt werd, was used of the raiment placed upon Joseph by Pharaoh. was het kledingstuk wat aan Jozef werd gegeven door de farao. So, stop right there for one moment. Eén momentje. When was that? Wanneer was dat? Denk even na. After 12 years of trial. Dit was na 12 jaar beproeving. And then, when he passed the test successfully, En toen hij de test succesvol door was gekomen, fine linen was given him. werd fijn linnen hem gegeven. So that is. Werd hij bekleed met fijn linnen. Okay. Now, when Jesus was on the cross, Toen Jezus aan het kruis hing, it says, and now when the even was come. er staat toen de avond gekomen was, Because the preparation, that is, the day before the Sabbath, want de voorbereiding, dat is de dag voor het Sabbat, was nabij. Joseph of Arimathea, an honorable counselor, En Jozef van Arimathea, die een hooggeplaatste raadgever was, which also waited for the kingdom of God, die ook wachtte voor het koninkrijk Gods, came and went in boldly unto Pilate and craved for the body of Jesus. ja, en hij ging Urged the body of Jesus. hij ging naar Pilatus en hij vroeg om het lichaam van Jezus. And he brought fine linen and took him down. That is, took him down from where? From the cross. En hij bracht fijn linnen en hij nam Jezus van het kruis. And wrapped him in the linen. En hij werd in linnen gewikkeld. Now, when was the Savior then clothed in white fine linen? Dus wanneer werd hij met dit fijne linnen bekleed? After he has passed all the travail of his life. Nadat hij alle beproevingen van zijn leven had doorstaan. So how do you get the Lord's righteousness? Inclusief het kruis. Dus hoe krijg je Christus gerechtigheid? How did you get the Lord's righteousness? Hoe krijg je dat? Do you get the Lord's righteousness when you make decisions after the money or depending how people will think of you? No. Nee. Krijg je dat als je meegaat met de meningen van anderen? Wat zij wel niet van je zullen denken als je dat of dat beslist? You know, I still go to that church because my friends are there. Ja, ik ga nog steeds naar die kerk, want mijn vrienden zijn daar. Yeah, my family is there. Mijn familie is daar. You know, I probably could consider the vaccine because of my father and my grandparents. Weet je, misschien kan ik de injectie wel nemen vanwege mijn grootouders, weet je. You know, you cannot say that, or I cannot say that because, you know what the reaction will be. Ja, ik kan dat en dat niet zeggen, want je weet wel wat de reactie dan zal zijn. Then when will you come to the kingdom of God like that? Hoe ga je zo het koninkrijk binnen? When you will get righteousness, the fine linen of righteousness of Jesus like that. Hoe krijg je zo het fijne linnen You van only Christus have to care for gerechtigheid? that saith the Lord no more. Je moet alleen letten op een zo zegt de Heer en verder niks. And after you pass trials successfully, En nadat je succesvol door moeilijkheden bent, door beproevingen bent gegaan, any trial, wat van soort ook. not only life trials, Niet alleen de problemen in het leven, but also church trials, maar ook problemen in de gemeente. then the righteousness will slowly be given unto you. Dan zal met die ervaring de gerechtigheid van Christus jou gegeven So we have to be worden. faithful in trials. We moeten trouw zijn in beproevingen. And we have to be in the Lord's grace strong in trials. En sterk zijn
te midden van de crisis. That's why the flaxseed had to be crushed down. Daarom werd het vlas, hè, de lijnzaad, die vlasstengels werden uitgespreid en geslagen. Because trials crush our pride, Want onze trots wordt daarmee gebroken. our self-confidence, Ons eigen zelfvertrouwen. and bring you and I to our knees. En het brengt ons op onze knieën. Lord, I can't with this, Heer, ik kan hier niet zelf wat aan doen. but I'm willing because of you. Ik ben gewillig And that you will vanwege give me u. the strength and the power and the patience. En als u mij de kracht en het geduld geeft. And you pass the trial successfully and willingly. En je gaat gewillig door deze crisis heen. Do you know why many people are not coming to this church? Weet u waarom veel mensen niet naar deze gemeente komen? Because they are worried of what the conference will think of them. Omdat ze bang zijn wat de conferentie, de Unie, wel niet van hun gaat denken. What their fellow members will think of them. Wat hun medegelovigen van hun zullen denken. But I let you know, Maar ik laat u weten. the blind young man that Jesus healed, De blinde jonge man die de Heer genas. the priests and the conference officers that time said if anyone will confess any miracle in the name of Jesus will be put out of the church. Maar de priesters van die tijd zeiden, als iemand beleidt dat een wonder door Christus is gebeurd, dan gooien we hem uit de kerk, Now, uit de synagoge. what did the parents of the blind young man did? En wat deden die ouders van die blinde jonge man? They were worried. They were worried, right? Ze waren bezorgd. They were worried what if they will say something wrong, then what the others will do to them or what the others will think on them. Ze waren bang wat anderen wel niet dan van hun zouden denken. Of Oké. zouden doen. They didn't pass the trial, Zij gingen de test niet door right? met succes. What the Lord Jesus wanted them to do. Wat zou Jezus hebben gewild? Wat hadden ze nou moeten doen in die situatie? He wanted them to care about the words of others? Zou Jezus hebben gewild dat zij zo zich eigenlijk ervan tussen maakten, zonder erkenning? He wanted the parents to say the truth and confess his name. Hij wilde gewoon dat de ouders gewoon duidelijk erover zouden zijn, de waarheid zouden spreken en zijn naam zouden belijden. Okay, so the parents said, no, it's not with us, it's with him. En de ouders die schoven het door, die zeiden, vraag ons niet, vraag hem zelf. Yeah, so, okay, politics were at that time. Dus politiek was er toen ook al. Okay, so they came to the young man. En toen kwamen ze bij die jonge man. And the young man said this. En de jonge man zei dit. Can someone doing a miracle that only can come from above and not be God? Hoe kan het dat iemand zo'n wonder kan doen, tenzij God met hem is? In other words, can someone be evil when he's doing good? Kan iemand kwaad zijn als hij goed doet? And he confessed. En hij beleed. Many times, young men, Vaak young women jonge mannen, jonge vrouwen will pass trials that aged people won't. zullen vaak door moeilijkheden gaan, op beproevingen gaan van deze aard en succesvol erdoor komen. Meer nog dan de oudere garde. But according to the Dat is wat je Bible, ziet. the right way it should be the opposite. De juiste manier is eigenlijk andersom. The people who are older are to give example of piety. De and ouderen faithfulness. zouden eigenlijk een godvrezend voorbeeld moeten zijn volgens de Bijbel. But it's not always the case, unfortunately. Maar het is niet altijd het geval. This Dat is zien how we. you get the righteousness on you. En zo krijg je Christus gerechtigheid. Amen. And this way is not for the many, but for the few. En deze weg is niet voor de meerderheid, maar voor de enkelingen. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, Lord,
We want you to help us to make covenant with thee in sacrifice. Heer, wij willen graag dat wij een verbond met u sluiten door een offer. Lord, sacrifice our own reputation. Dat we onze eigen reputatie opgeven. Sacrifice our own opinion. Onze eigen meningen. Sacrifice our own ways. Onze eigen wegen. Oh Father, we ask you that you help us be clothed in your righteousness. O Vader, wij bidden u dat u ons bekleedt met uw gerechtigheid. That you help us imitate thee. Dat wij u mogen imiteren. That you help us be holy in your life. Dat wij naar uw leven mogen kijken. Oh Father, we ask you that you help us grow spiritually. Heer, wij vragen u dat wij geestelijk mogen groeien. That you help us understand, Lord, the importance of learning these truths. Dat u ons het belang leert om deze waarheden te kennen. That you help us realize the importance to stand, Lord, before thee. Om te staan voor u. And for thee. Oh Father. Vader, We ask you that our minds be set. Mogen onze geest gericht zijn. Not on men's thoughts or words on us. Niet op wat anderen van ons denken. Or as your word says it. Of zoals uw woord zegt. No one and nothing can separate us from the love of God. Niets of niemand kan ons scheiden van de liefde van God. We ask you that you grant us grace to walk on the narrow path. Wilt u ons genade schenken om op het smalle pad te gaan? In Jesus' name and for his sake. In Jezus' naam bidden wij dat. Amen. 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 Volta sintonizando o canal Estima Ainda de Esperança, o bom programa Vista Profético.